Dag Arnold, Arnold Verbiest. Ja. Heb jij tijd en zin om vandaag op pad te gaan? Want we hebben uiteindelijk afgesproken, hè? We gaan zeker op pad, want het is een belangrijke dag vandaag. Want het is de presentatie en de opening van de zonnetrein Groot Saaftingen. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Oké, in mijn eentje op pad dan. Zo doen we dat. Goed. Nou, hier zijn we dan in de Prosper. De gastvrouwen heb ik al gesignaleerd. Nou, dan gaan we voorbereidingen treffen. Goed. Voor het persmoment. De zonnetrein dat ons als ondernemers samengebracht heeft. Wat ik eigenlijk wel heel uitdagend vind. Waarom? Nu kijken we samen naar iets. Wat kunnen we samen in de regio leggen? In het noordelijkste puntje van Oost-Vlaanderen. Wat kunnen we daaraan brengen? Welke schoonheid kunnen we bieden aan de mensen die hier komen? En het meest uitdagende is om vandaag de extreme af te ronden eigenlijk. Van zowel landbouw, van natuur als van een industrie. Om die dingen samen te brengen. En ik vind dat een hele mooie boodschap, want hier liggen gigantisch veel troeven. Culinair, uitzicht, wijsheid, het ondernemingschap dat hier in de Vlaamse kant en ook wel in de Zeeuwse kant ligt, om dingen te bereiken, om dingen terug op de kaart te zetten. Zelfs die trein, hoe hij eruit ziet, ziet er flitsend mooi en echt zonnig uit. Die geeft ook uiting aan wat we als grenspark willen uitstralen. Die drie-eenheid die daarin zit, haven, landbouw en natuur, ziet er ook prachtig uit. Loop straks eens rond de trein en je zal het normaal goed herkennen. Dank u Marcia, daar ook daarvoor. Hij bouwt voort wat we als grenspark eigenlijk ook willen uitstralen in dit gebied. Vanuit het project Versterk de Scheldekust, waar ik net 3 uur mee op stap ben geweest, kan het zeker bijdragen voor die grensontwikkeling, voor de Scheldekustontwikkeling en alles wat er omheen hangt. Dus ik vind het erg leuk dat het doorgaat. Ja, ik ben er eigenlijk van overtuigd dat het een succes gaat worden. En ik wil nogmaals onderstrepen dat de zonnetrein wederom een aanwinst zal zijn voor de gemeente Hulst en zeker voor de regio, ook aan deze kant van de grens. We zitten hier in een prachtig gebied. En we willen dat toch een beetje meer naar de toeristische kant en vooral wij, hè? En ik vind dat wij daar die boost aan kunnen geven. En dan kun je zeggen van god, zo'n klein zonnetrein. Maar dat is het begin, nog niet van het einde. Want wij hebben hele grote dromen. Ik mag jullie bij deze uitnodigen op de officiële manier om Jan de conducteur te volgen straks. Hij gaat jullie begeleiden naar de trein als jullie willen meerijden. Een toertje rond hier te Prosperpolder. Het zal een klein toertje zijn dat je zelf ook eens kunt beleven hoe dat is. Grenspark Groot Saaftingen. Vandaag onze vlag 4 in top. Voor onze gastheren en gasten heb ik mijn schoon petje op. De zonnetrein Groot Saaftingen opent gastvrij zijn deur. Het startteken verandert van een rode in een groene kleur. Arnold verricht de openingshandeling. Alsjeblieft. Beleving in de zonnetrein. Hoera! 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 Mondkapje verplicht. Ja?